Hallo allemaal, heel hartelijk welkom bij deel 18 van Pokémon Sword op Crazy Koen. Super tof dat je kijkt naar deze nieuwe Pokémon Sword Nederlands. We staan voor Spikemuff, waar we in de vorige aflevering de Dark-type Gym Badge hebben gehaald. En terwijl ik afsloot, was er een filmpje dat zich afspeelde over wat er allemaal aan de hand is verderop in de route. Dat ga ik jullie even laten zien terwijl wij richting die route gaan. Ik zie jullie zo weer. Champion Leon gaan we dus achterna. Welkom terug, tof dat je er nog steeds bent. Geef vooral een duimpje omhoog op deze video en abonneer voor meer als je meer met dit soort filmpjes wilt. De aarde schijnt te schudden volgens deze manier. Shaking Leon wordt ernaar gevraagd. Wat is dat rode licht? Schijnbaar Dynamaxen er Pokémon in het wild. En ik moet mijn weg hier doorheen zoeken, want mensen lijken niet echt aan de kant te willen. Route 9 tunnel hebben we gehad. We zijn onderweg naar Hammerlock. En daar is Hop ook. Koen, zegt hij. Dit is idioot. Dus weet je wat ik bedoel? Waar is Leon? Dat wil ik ook wel weten. Dat geluid, het klonk als een soort van grote explosie volgens Hop. Er was een enorme flits van rood licht en toen begonnen wilde Pokémon zomaar ineens te dynamaxen. Hartstikke brazen. Ja, ik weet wat het woord is, maar ik weet niet precies wat het... wild, zoiets. Zo wild als maar kan. Kijk, en het nieuws is dat Leon, die Berserker is dat volgens mij, die gedynamaxed is met zijn Charizard, dus in zijn eentje verslagen heeft. Logisch natuurlijk, Charizard als vuurtype Pokémon. Ik wist dat Lee sterk was, zegt Hop, maar dat hij zo sterk is, dat maakt, laat je pas echt op prijs stellen hoe goed hij is, hè. Laten we hem gaan ontmoeten, Koen. Hij zou in het Hammerlock Stadium moeten zijn. Dan gaan we die kant op. Maar ik ben eerst nog wel benieuwd of ik deze Pokémon al heb. Dus laten we daar toch nog snel even naar kijken. Galvantula. En met dat ik dat wil gaan doen, bedenk ik me ineens dat ik het de vorige keer net niet kon zien. Omdat het Pokébolletje, als ik opneem, net buiten het scherm staat. En dat is nu ook zo. Nou, dan gaan we gewoon op een andere manier kijken of we hem al hebben. We gooien er gewoon een quickball op. Hoppatee. En als hij het niet doet. Hij heeft wel 3 keer getikt. Goed zo, we gaan er gewoon achter komen. Als hij het niet gedaan had, waren we ook weggerend. Zo belangrijk was het ook niet. Het is geen Gen 8 Pokémon. Dus wat dat aan gaat, hoef ik niet zoveel met hem. Ja, nieuw in de Pokédex. Dus we hadden hem nog niet. Bug. En Electric schijnt ook in de Go Battle League in Pokémon Go trouwens een redelijke Pokémon te zijn. Van Berserker maakt het me gewoon echt niet uit of we hem al hebben of niet. Want die ga ik toch niet gebruiken. Oeh, en wij worden uitgedaagd door deze meneer. Ik erken je kracht. Oké, nou tof dat hij dat doet. Hij wil wel graag tegen ons vechten, ondanks dat. De Gentleman Caden. Dewblade, dat is Ghost en Steel? Zeg ik uit mijn hoofd? Of Ghost and Fighting? Ik weet het niet helemaal zeker. Laten we eens Crunch gebruiken. Gewoon kijken wat er gebeurt. Ghost weet ik in elk geval zeker. Juist, vandaar dus die super effective. Auw, die Aerial Ace is niet heel fijn. Maar, en daar weet iemand meer in de comments, we zien het ook op, we zijn best overleveld. Dat zei ik ook al vorige aflevering zelf. We zijn ook echt overleveld, maar dat heeft er gewoon mee te maken. Ja, dat de game schijnbaar zo is opgebouwd dat dit dus kan. Passimian, die naam zegt me weinig. De Pokémon komt me wel enigszins bekend voor. Daar is mee geteased volgens mij. Als ik het wel heb. Ziet eruit als een gras-Pokémon. Critical hit of is hij normal? Oh, hij zou ook wel eens normal kunnen zijn. Gezien ook de aanval, double edge. Oeh,
nog redelijk wat. Iets wat ik mij afvraag is hoe Hop hier zo snel langs is gekomen. Flamewheel erop, in elk geval. Einde verhaal. Hij gleed uit en dan Poltergeist als laatste Pokémon. Ook een Ghost-type, dus dat betekent dat Crunch hier veel op moet doen. Sucker Punch raakt ons dan natuurlijk alleen wel, want we willen schade aanrichten. Klopt natuurlijk ook wel, maar de schade is zo groot. Kansloos! En dat was Gentleman Caden dan. Precies zoals hij gedacht had, zegt hij. En wij kunnen door. Terwijl ik deze mevrouw even negeer. Ik wil toch... Of kan ik hier niet naar beneden? Ja, kijk. Dat dacht ik al. Wat is hier dan? Behalve die boom. Ah, een Pokéball. Safety goggles. De goggles beschermen de gebruiker van weer en van powder. Dus dingen als sleep powder en poison powder en zo hebben dan geen zin. Niet dat ik nou weet of die aanvallen heel veel tegen ons gebruikt gaan worden. Nog maar een keertje aan deze boom schudden. En dat kan nog een keer. Nogmaals, de truc, zolang die boom rustig schudt, is er niks aan de hand. Dus dit is nog steeds oké. Okay. We kunnen nog steeds meer berries verzamelen. En dit, dat tap, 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 dit is het moment om te stoppen. 7 berries nemen we dan dus mee. En zo komen we dan ook heel snel weer op de brug richting Hammerlock. Sterker nog, daar zijn we zelfs al. Ik ben tussendoor ook al even naar het Pokémon Center geweest. En als ik het me goed herinner, staat hier een mysterieus meisje inderdaad. Hallo daar, je ziet eruit als iemand die ik misschien kan vertrouwen. Er is iemand die ik leuk vind en ik heb een liefdesbrief voor hem geschreven, zegt ze. Denk je dat je die misschien voor me kunt afleveren? Natuurlijk kan ik dat. Dank je. Mijn naam is Paula, dit is de brief. En we krijgen een oud uitziende brief. Een brief die aan je is toevertrouwd door een meisje die aan een jongen afgeleverd moet worden. Hij ziet er vreemd genoeg oud uit. Frank in Ballonlea, daar moet hij heen. En we krijgen Wise Glasses. We gaan dan eerst heel even naar Frank in Ballonlea, omdat dit een grappig stukje is om toch te laten zien. Want dit meisje is toch misschien niet helemaal wat je zou verwachten. We gaan even naar Ballonlea, ik zie jullie daar. Dat was sneller dan ik dacht. Normaal gesproken wacht ik even op het moment dat er laadtijd is. Maar dat is nu volstrekt niet nodig. Even kijken. Ik ging er eigenlijk vanuit dat dit het huis van Frank was. Maar dat heb ik net niet helemaal goed. Dan zal dit ongetwijfeld het huis van Frank zijn. Frank is een wat oude man. Ja, ik ben Frank, zegt hij. Heb je een brief voor me? De oude letter en de oude man. Nou, wie kan me nu brieven aan het sturen zijn? Oh, maar dit zegt dat het van Paula komt. Dat brengt me heel lang terug. Paula was de naam van een meisje met wie ik heel veel tijd doorbracht toen ik een jonge jongen was. Ze werd ziek. Dat vertelde ze me niet hoor. Ze hield het geheim hoe ziek ze was. Uiteindelijk hadden we daar een heel grote ruzie over en ik verhuisde niet lang na die ruzie. Ik heb haar nooit meer ontmoet na de dag dat ik ben vertrokken. Hoe zag ze eruit? Zag ze er wel uit? Oeh, lieve oude Paula. Ja, wat... Man, wat zeg je nu tegen zo'n man? Het was een meisje. Maar wil je dat weten? Dat ze een spook is, dat ze nog steeds spijt... Wil je iemand... Als je die kennis hebt, wil je hem dat vertellen. Het maakt waarschijnlijk weinig uit. Puntje, puntje, puntje. Meow, got your tongue? Nou, ik moet je hier iets voor geven in elk geval. We hebben een choice scarf gekregen. Cool. Speed, maar je kunt maar 1 move gebruiken. Dankjewel. Dat was deze questline die ik jullie wilde laten zien. Toch vond ik deze antwoordoptie niet zo prettig. Ik had liever gewoon hem dan gezegd dat ze er goed uitzag achteraf. Maar ik dacht, ja, misschien als we stil zijn, dan vraagt hij door of zo. Of kunnen we meer vertellen van wat er nou echt aan de hand was. Maar dat viel dus tegen. We gaan naar het Hammerlock Stadium, want daar moeten we nu heen. Hier, zegt Hop.
Sonja die zegt, nou, als dat Koen niet is, wie moet het anders zijn? Ik verwacht niks minder van jou en van je Charizard, Leon. Je hebt die Dynamax-Pokémon zo neergekregen. Ja, ik ben natuurlijk wel de onverslaanbare kampioen, zegt Leon. Maar wat is dit hier allemaal? Een groot rood licht Pokémon die Dynamaxen zonder een powerspot. Ja, maar waarom? Ik weet niet zeker wat er aan de hand is. Dat rode licht zou zomaar ineens weer kunnen verschijnen. En we hebben geen manier van dat weten. Maar dat soort dingen kunnen voorspellen is onderdeel van een wetenschapperswerk. Zeggen drie vraagtekens, maar dat is Sonja's oma. Die hebben we aan het begin van het verhaal al eerder ontmoet. Magnolia. Dit keer eens genoemd naar een bloem. Ze is hier op verzoek van de voorzitter, van Rose. Hij wilde weten waar het rode licht en wat de relatie is met het Dynamax-fenomeen. Wist de chairman iets? De chairman was druk bezig met zich zorgen maken over de toekomst van elektriciteit in Galar. En hij liet alles aan aan die oneerlijke, onvriendelijke mevrouw. En daarom wil Magnolia dat Sonja dingen hier naar gaat kijken, want zij weet veel over de Darkest Day. Ze denkt dat er een connectie is tussen de Darkest Day en dat rode licht. En Hop vraagt of wij iets kunnen doen. Ja, tuurlijk kunnen we iets doen. We gaan gewoon helpen of ze nou willen of niet. En Leon die stelt die gedachte heel erg op prijs. Maar hij wil toch dat we dat we ons erop gaan inzetten. Dat we hem in de grootste finale wedstrijd kunnen vergezellen. Leon zegt, ik zorg ervoor dat ik mijn deel doe door iedereen veilig te houden. En jullie moeten doen wat je daarvoor moet doen door alle gym challenges te winnen. Oké, Hop is direct weer fired up. Die gaat dus gyms uitdagen. Sonja en Magnolia gaan hier naar kijken. En ik denk dat er voor ons maar één ding op zit. En dat is de 8e gym uitdagen. Piers, ja, gaat hij doen. Ik ga Ryan uitdagen. Daar moeten we naar binnen. Er is alleen één klein dingetje. En dat heeft te maken met onze Pokémon. Ryan is een Dragon-type user. En ik heb nou niet direct een Pokémon die aanvallen kan, die echt veel uitrichten tegen Dragon-types. Behalve dan misschien Repelsteel met Spirit Break. Kan ik Pokémon een ijsaanval leren? En belangrijker, heb ik een ijsaanval? Dat is toch wel enigszins een vereiste. Ik zou me prettiger voelen als ik een tweede Pokémon had waarvan ik wist dat die super effective damage kon doen. Dragon Claw kan niemand leren, dat is jammer. Anders had ik die er zeker wel voor over gehad. Oh, Will-O-Wisp. Senior kan Will-O-Wisp natuurlijk leren. Dat is misschien nog een optie. Icicle Spear, nee. Icy Wind, ook niet. Dan zit er weinig anders op. Dan wordt dit het spannendste gymgevecht tot nu toe. Verwacht ik zo. Ik zie in elk geval hier allemaal uitdagers. We gaan Repelsteel sowieso vooraan zetten. En ja, voor de rest maakt het niet zoveel uit wie er bij hem is. Iedereen is level 52. Ik wil natuurlijk wel nog even met de Ball Guy praten. Kijken wat die voor ons heeft. De perfecte Pokéball. Een level ball. Des te groter het verschil, des te effectiever de bal volgens mij. Ja, lager level. Precies. Geweldig. We gaan de gym in. 8e gym battle. Vrij vroeg ook in de video. Ik had niet verwacht dat we zo vroeg al deze gym battle zouden doen. We gaan er echt doorheen als een trein. Maar je hoort me niet klagen. Ik vond het eerder juist ook wel tof dat er dan een aflevering was met een gym battle, aflevering zonder gym battle, met, zonder, een beetje die afwisseling. Maar nu wat meer richting het eind vind ik het wel prettig dat het verhaal wat sneller gaat. Dat geeft ook wat meer een doel als ik deze video's maak. De Dragon Gym. Daar is hij, Ryan. Die zegt, eens zien hoeveel gym challengers er nog over zijn. Nog niet eens 10. Dus we zijn flink gekrompen sinds de laatste keer. Oké dan.
Koen, het is tijd om de grote Ryan's Gym missie uit te leggen. De regels zijn schijnbaar simpel. Alles wat we moeten doen is 3 gymtrainers verslaan die hij persoonlijk heeft getraind in double battles. Gym Challenge is bedoeld om nou een uitdaging te zijn. Natuurlijk zijn er niet zoveel gym challengers die het zover redden. En daarom heb ik een format waar je echt kunt laten zien welke briljante combinaties jij en je Pokémon kunnen. Should be capable, zouden moeten kunnen. Dat is genoeg van mij. Tijd voor iemand anders om in het spotlicht te gaan staan. Sebastian, jij bent de eerste. Dus dulgevechten. Dat is een interessante. Dragon types zijn superkrachtig, heeft hij geleerd. En je moet een voordeel creëren op het gevechtsveld om volledig hun kracht te kunnen gebruiken. En daar gaan we. Hoe? Uitdagen, kom maar op. Paliper en Sligaroo. Oeh, die laatste. De linker is de draken-Pokémon. En dit is vrij ideaal. Zou ik denken. We kunnen met Spirit Break natuurlijk op hem. Discharge is super effectief, maar raakt wel iedereen. Dat is een dingetje. Een dingetje waar ik ook nog even naar moet kijken. We gaan het voor nu gewoon doen. We accepteren de schade. Ik vind het goed. Paliper is in elk geval neer. Daar ging het me om. Hij is paralyzed. Dus hopelijk is Grimmsnarl nu sowieso ook sneller. Kijk aan, een paar level-ups. En dan Spirit Break. Nou, ik verwacht super effective. Precies. Nou, dan was dit denk ik de eerste trainer. En dat klopt ook. Dat was Sebastian, die duidelijk geschrokken is. Ja, die duidelijk geschrokken is. Ik kan zien waarom je het zo ver hebt geschopt, zegt hij. Hé, wat staat er achter op 0x0? Goed, Camilla is hoe dan ook de volgende. Oh, er gebeurt niks. En dat is gunstig, want dat betekent dat ik dus tijd heb om dingen te doen als Pokémon herstellen. Als ik dat zou willen. We gaan het gewoon doordoen. Het is belangrijk om de rol van elke van je tegenstanders Pokémon uit te zoeken. Ja, bij mij hebben ze niet zozeer een rol hoor. De enige rol is dat ze jouw Pokémon uitschakelen. En het maakt niet zozeer uit welke van de 6 dat doet. Ninetales en Turtonator. We hebben hier dus... Ja, die Turtonator is natuurlijk... Die kan zo'n schildaanval. Dat is vervelend. We gaan Drain Punch doen. We gaan gewoon eerst die Ninetales uitschakelen. We gaan jou wel even met Toxic besmetten in elk geval. Ja, precies. Dat doet hij dus de hele tijd. Die Shell Trap. En als je hem dan aanvalt met een fysieke aanval, dan richt dat schade aan. Maar goed, zolang hij alleen dat doet, kunnen wij hem natuurlijk gewoon door Poison neer laten halen. Dit is dan dus alleen wel weer wat vervelend. Misschien moet ik Senior dan toch Will-O-Wisp ook leren voor zometeen tijdens het gymgevecht. Maar de Drain Punch zal in elk geval iets van HP weer terughalen. En dan maakt de burn weer iets minder uit. Freddy, laten we Shift Gear gebruiken. Daardoor wordt zijn speed hoger en zijn attack, als ik het goed heb. Ja, kijk aan. Oeh, dit is onhandig. Want we gebruiken de aanval die gedisabled is. Oeh, we hadden hem dus kunnen aanvallen. Ja, het is natuurlijk wat dat gaat nu lastig om in het hoofd van de... computer te kruipen. Ja, gebruik vast dat schild nog een keer. Dat kan niet anders. Wij gaan Shift Gear nog een keer gebruiken. Kijk, goed gecalled. Daar waren we dus anders mooi ingelopen. En dan proberen we de volgende keer weer een aanval. Want als de computer ditzelfde stramien vasthoudt, dan kan dat dan dus. En ik moet zometeen wel even Full Heals gaan gebruiken tegen al die Will-O-Wisps. Nee. Balen. Ik ben er met de aanvaller van uitgegaan dat we hem dus konden aanvallen. Maar deze Shell Trap, ja, auw. Oeh, en ook super sterk at that. Gelukkig werd Freddy nu door die Disable aangevallen. Dat betekent dat we met Repelsteel in elk geval die Turtonator kunnen uitschakelen. Eentje neer. En dan gaan we nu hopen
dat wij allebei sneller zijn dan Ninetales. Ik kon hier alleen Toxic gebruiken, anders zou ik Repelsteel uitschakelen. En dat wilde ik niet, want ik hoop toch... Ja, ai. Ze pakt in elk geval de juiste Pokémon. Sorry, Fred. Maar Repelsteel moest nog aanvallen. Kijk, en dat is ook genoeg voor het einde van dit gevecht. Dat was de tweede. En dat was Camilla dan ook. Het weer is veranderlijk. Winst en verlies zijn nog veranderlijker. Of Fickle is, neem ik aan, kwetsbaar? Nou, die 7 badges zijn wel verdiend volgens deze dame. Dat klopt natuurlijk ook. De derde area. Even kijken hoor, we hadden... water? Vuur? Wordt dit dan gras? Laat me zien wat je strategie is. Want ze vroeg of wij Pokémon gebruikten om de een, zeg maar, zijn anders een kracht beter uit te laten komen. Abomasnow en Hakko-Oh. Ja, Abomasnow is ijs en gras. En daardoor dus die hit. Ze gebruiken Weather ook. Oké, we gaan in elk geval Spirit... nog wat. Ik ben de naam van de aanval even kwijt. We gaan Spirit Break in elk geval gebruiken op die Hakamo. En Fire Lash, die natuurlijk 2 keer of 4 keer effective, 2 keer super effective is op Abomasnow. Kijk, dat is in elk geval heel, heel snel. Hoppatee. En dan hopen dat Spirit Break in 1 keer genoeg is. Kijk aan. Super snel gevecht. En dat was ze dan ook al. Goed gedaan. Ik ben vereerd om tegen zo'n getalenteerde trainer te hebben gevochten. En Ryan zegt ook, het is tijd om naar het gymstadium te gaan. Je hebt een gevecht tegen mij verdiend. En het zou zomaar kunnen dat dit dan ook een gevecht is met 2 Pokémon. En dan wil ik toch graag even een wat defensievere Pokémon voor aan hebben staan. Hier gaan we. Eindelijk, een uitdager heeft het gered. Ik heb een hele lange tijd gewacht op iemand om tegen te vechten. En ik moet toegeven dat ik niet dacht dat jij het zou zijn. Maar goed, ik neem maar dat ik niks minder had moeten verwachten van een Pokémon trainer waar Leon een grote belofte in zag. En jij wilt Leon zelfs verslaan. Heb je enig idee hoe hoog die horde is? Als de grootste rivaal van Leon, bedoelt hij dan natuurlijk, denk ik dat ik, Ryan, dat aan je moet laten zien. Gymleader Ryan heeft controleert simpelweg niet alleen het weer, hij gebruikt ook altijd dubbelgevechten. Je moet voorbereid zijn voor elke situatie tegen een tegenstander zoals hij. Oké. Ryan. Wat een moves. Zweeft zijn telefoon nou bij hem? Gigalith en Flygon. Ja, en is Gigalith zorgt onmiddellijk voor de Sandstream. Laat de wind waaien. Stream forward, zandstorm. Oké, we gaan gewoon Spirit Break maar gebruiken op Flygon. In de hoop dat dat meer is dan alleen neutrale schade. Ik heb de Raphael zijn aanvallen wat aangepast. Hier heb ik fysieke aanvallen geleerd. Het bleek dat dat gewoon via de Move Tutor kon. En Liquidation, hopelijk, kijk, dat richt super effective damage aan. Dit hopelijk ook. Ja, maar allebei overleven ze het toch net. En dat is dan wel weer wat jammer. Misschien had ik Repelsteel die bril moeten geven die ik gevonden heb. Ah wel, nu toch al te laat. Die gebruiken we tegen Flygon. Liquidation gebruiken we gewoon tegen Gigalith. Hopen dat we deze Steel Wing overleven. Oeh, ja, net aan. Gigalith overleeft dit in elk geval sowieso niet. En Repelsteel.
laat Flygon dit niet overleven, Duraludon. Als enige Pokémon? Oh nee, ik dacht al. Sanda, die heeft ook als speciale ability dat hij een zandstorm door laat doen. Ik wil Repelsteel eigenlijk wel in leven houden, want die zal toch moeten Gigantamaxen. We gaan een Max Potion op hem gebruiken. En we gaan met Raphael Sandaconda uitproberen te schakelen. Na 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 na. Ja, dat is inderdaad natuurlijk een Dynamax muziekje. Wie gaat die later Gigantamaxen? Even een selfie. Hey, dit is wel de meest hippe gymleader waar we tot nu toe tegen gevochten hebben wat dan gaat. Oeh, zo'n Duraludon. Je wordt een wolkenkrabber. Interesting. Nou, het is in elk geval 2 tegen 1 nu. Dat is gunstig. Nou, hopen dat Repelsteel niet uitgeschakeld wordt door de Max Knuckle. Dat zou zomaar natuurlijk kunnen van wel. Nee, Raphael. Dat is heel mooi. Wel super effective. Oké, goed. Dynamax. En dan gebruiken we in eerste instantie de Max Starfall op Duraludon. En we gebruiken Rock Tomb op hem. Daar gaan wij. Zonder selfie, maar voor de eerste keer bij Crazy Coon. Een gigantamaxte Repelsteel Grimmsnarl. Die er dan echt super uitziet. Echt heel cool. Had ik dit beter niet kunnen doen. Dit had ik beter niet kunnen doen. Maar hey, speed is omlaag. Dat scheelt. Max Starfall dan. Is dat neutraal? Dan zit er iets van staal bij die typing in. Oeh, crit. Oké, ik denk, waarom schakelt dat hem uit terwijl dat daarvoor niet gebeurde? Maar daarom dus. Als jij steeds vechtaanvallen gebruikt, gaan we natuurlijk gewoon Logan inzetten. Die zou dat namelijk moeten weerstaan. En als er bij jou iets van staal in zit, gaan wij ook gewoon de Max Knuckle gebruiken. Ja, ik weet eigenlijk wel zeker dat er staal in zit. Drill Pack. Dit zal dan ook niet zo heel veel aanrichten. Nope. Maar we zijn in elk geval sneller. Kijk. Hoppa. 8e gym badge in de pocket. Dat was hem. Cool. We hebben hem verslagen. Gym leader Ryan. Ik heb misschien wel verloren, maar ik zie er nog steeds goed uit. Misschien moet ik een snelle selfie maken. Nice. Gelukt. Het kampioenschap zit er dan nu dus aan te komen. Wat ontzettend cool. Wat kan ik mogelijk zeggen, zegt hij. Kan ik mezelf nog wel Leon's rivaal noemen? Ik was veel te zelfverzekerd in mij en mijn team. Ik geef je wat je wil. Het bewijs van je overwinning. De Draken Badge. En de Dragon Badge is dan binnen. Oh, het voelt eigenlijk soort van alsof de playthrough van Pokémon Sword nu al klaar is. Maar dat is hij natuurlijk niet. Je kunt Pokémon van elk level vangen. En we hebben alle gym badges van de Galar region binnen. Nu moet je je weg winnen door de halve finales en de finales voor een kans om Leon uit te dagen. Je moet. Zoveel ben je ons wel verschuldigd. Omdat je ons verslagen hebt in het gevecht hier vandaag. Oh man, wat cool. Dit wordt ook de eerste keer dat je niet een Pokémon League echt hebt, maar dus echt een soort van toernooi. Dat is natuurlijk sowieso wel vet. Sorry om je hier nog even te houden, zegt Ryan, maar er was nog iets dat ik ben vergeten. Eerst als een teken van mijn respect, hier is TM99, Breaking Swipe. Een avond die hij niet eens gebruikt heeft, denk ik? Of wordt dat dan de Max Knuckle? Oké, cool. En als tweede de drakentype gym uniform. Het teken van pure kracht. Nummer 21, uitdager Koen. Je hebt de gym challenge volbracht. Goed gedaan, jongen. Nu, bewijs hoe sterk je bent in de hele regio door de Champion Cup te winnen.
Ryan, ik ben hier om te zien hoe goed jij bent, zegt Hop. Die dus schijnbaar dan Price heeft verslagen. Cool. Of niet Price. Marnie's broer. Ik ga jou verslaan. Jou en Koen en zelfs Lee. Nou, je moet mij überhaupt nog één keer verslaan, Hop. Dus succes. We kregen nog het advies mee om te gaan trainen in de Wild Area. Onze Pokémon zijn er zo te zien weer helemaal klaar voor. Ryan's Duraludon is ook een staaltype. Wat doe ik fout? Nou, geen vechtaanval gebruiken dan dus. Wat heb jij nog te zeggen? Ryan zegt dat ik hem zo vaak kan uitdagen als ik wil. Maar om eerlijk te zijn, ik kan me niet voorstellen hoe ik hem zou kunnen verslaan. Een cutscene. Hey Koen, je hebt Ryan goed op zijn donder gegeven. En dat betekent dat je de gym challenge voltooid hebt, zegt Sonja. Gefeliciteerd uit de bodem van mijn hart. Ik wou dat we konden gaan vieren, maar ik denk dat er wat dingen zijn die we moeten bespreken. Ja, als jij dat denkt, wie ben ik dan om te zeggen dat ik denk dat we beter een feestje kunnen gaan vieren? Dat licht dat Hammerlock bedekte, dat was net zoals de Darkest Day, waarvan het gezegd werd dat grote Pokémon op een razernij gingen en bijna de hele Galar-regio vernietigden. En Magnolia is het ermee eens. Dynamax Pokémon en Wishing Stars noemt ze dan. Maar we weten nog steeds niet hoe we die energie volledig kunnen controleren, de energie van het Dynamaxen. Of hoe de twee helden dat gelukt is. We weten niet eens wie of wat die twee helden waren. Het legendarische zwaard en schild. Sonja, mijn lief, mijn lapjas is nu van jou. Weet je dat zeker? Ik heb nog niet eens het werk gedaan dat je me hebt gegeven. En Magnolia die weet het zeker, want ze zegt deze jas gaat je helpen om dat werk te voltooien. Oeh, looking sharp. Professor Sonja. Oh, dat is nog eens een optie ook. Oké. Dit is de jongste Pokémon-professor die we wat dat er gaat ooit hebben gezien. En Magnolia heeft haar jas ook nog steeds aan. Dat vind ik wel een knappe prestatie. Dat je hem dus weggeeft en hem ook tegelijkertijd aanhoudt. Ik doe wat ik kan, zegt Sonja. Jij of Hop zou degene kunnen zijn die Leon gaat verslaan. En ik wil dat niet missen. Maak je geen zorgen, je kunt op mij rekenen om overal voor te zorgen. Richt jij je maar op naar Winden gaan. Ga naar het station, anders mis je straks de trein. Goed. Dat wil ik dan natuurlijk wel sowieso nog even doen. De trein is natuurlijk alleen niet die kant op. Volgende knipje zijn we op het station, let op. Wacht Koen! Oh, dat heeft Hop snel gedaan. Ja. Zodra hij niet meer aan zichzelf twijfelde, was het echt een kat in het bakje, zei hij. En hij bleef schijnbaar de hele tijd praten. Goed. Nou. Hier gaan we, de Champion Cup. De trein wacht schijnbaar al. Hier gaan we, op naar Winding City voor de Champion Cup. Dit doet me een heel klein beetje denken aan de trein zoals je die ziet in Detective Pikachu ook trouwens. Allebei dezelfde voet. Als moderne jongens natuurlijk niet bezig met elkaar, maar met de telefoon. Dat is Winden. Er is een heleboel wat we willen zien. De monorail, de grote toren en het stadion. En dat stadion, daar gaan wij kampioen worden. Je snapt het toch? Jij en ik, we gaan ons gevecht de grootste maken die er ooit is geweest, zei Hop voordat het scherm zwart werd. En hier zijn we dan, in Winden. Zoek je weg naar Winden. Dat klinkt als een prachtig doel. Dit is route 10. Het is een muur gemaakt van sneeuw. Ik weet zeker dat er allemaal ijs-Pokémon daar buiten zijn. Kom op, Koen. Denk je dat we onszelf klaar kunnen trainen voordat de Champion Cup begint? Ik geloof in mezelf en de Pokémon in mijn team en ik weet dat we allemaal veel sterker worden. Dus ik ga er vandoor. Ik zie je in Winden. Nice. Ik wil heel even kijken. Kijk, daar ligt al een item verstopt. 2 X-Attacks. Wat voor een Pokémon hier zitten? Oeh, een Galarian Mr. Mime. Die kan ook evolueren volgens mij in een Mr. Rhyme. Hoe dan ook.
quickball erop. Hopen dat het werkt. 3. Juist. Mooi voor de Pokédex. Mr. Mime. Zijn talent is tapdansen. Hij kan ook temperatuur manipuleren om een vloer van ijs te creëren. Die deze Pokémon dan omhoog kan schoppen als een barrière. Wat vet. Je zou toch haast denken, misschien moeten we hem gebruiken. Maar ik ga hier toch vooral nog, terwijl er een tweede Mr. Mime verschijnt, wilde ik zeggen, ik ga vooral nog even kijken wat hier nog meer zit aan Pokémon. Ik heb de Cupchew daar natuurlijk al gezien, maar dat is nou niet direct de Pokémon waar het me om gaat. Ik kon schijnbaar niet wegrennen. En als hier inderdaad zoveel hagel zit, ga ik toch misschien iets doen met die bril. Wat verschijnt hier in het uitroepteken? Terwijl ze blijven me er maar voor springen. Derde poging dan om te kijken wat er hier bij de uitroeptekens verschijnt. Ja, eindelijk. Oké, die zag ik niet aankomen. Wilde Rhydon hier gewoon in het grasveld? Zou een quickball genoeg zijn? 2, 3. Oeh, jammer. Dit zou wel eens vrij veel pijn kunnen gaan doen. Welk level is hij? Ik moet even voorbij mijn facecam kijken hiervoor. Level 44. We gaan foul play gebruiken. Hopen dat we hem niet in één keer uitschakelen, want ik wil eigenlijk wel proberen om hem te vangen. Ja, je mag ons gewoon uitschakelen. Ik vind het prima. Oh, dat gebeurt niet eens. Het voordeel van de hagel is nu dus namelijk dat ik gewoon pokeballs kan blijven gooien. Totdat, Rhyhorn helemaal in het rode zit. Dat is natuurlijk niet waar we op hopen. We gooien nu gewoon direct een Ultra Ball. We gaan kijken wat er gebeurt. Juist, eerste is direct genoeg voor het vangen van deze Rhydon. Vet cool. Natuurlijk ook nieuw in de Pokédex. En met deze toffe catch sluiten we dan af. De volgende aflevering gaan we naar Wynden. Gaan we naar de Champion Cup. Ik wil jou super hartelijk bedanken voor het kijken. Vond je deze video nou tof? Beloon hem dan met een duimpje omhoog. Kijk ook vooral de rest van deze Pokémon Sword serie. Abonneer voor meer en druk op het belletje voor info zodra nieuwe video's online komen. Wil je direct meer video's zien? Dan staan er al 2 in beeld. Ik zie jullie heel graag in de volgende Pokémon Sword aflevering in Pokémon Go of in Animal Crossing. Toppers, ik was Crazy Koen. How do?